En ik had van tevoren al even gekeken naar het weerbericht. En het leek lekker warm. Prettig warm, dacht ik. Ja, aangezien je iets minder lichamelijke inspanning hebt dan bijvoorbeeld bij wandelen of bij fietsen, dacht ik dat het wat prettig zou zijn om het wel wat warmer te hebben. Maar eerlijk gezegd, deze temperatuur is mij nu eigenlijk ook wel te warm. In ieder geval met lange mouwen. Even kijken, komt een auto aan. In september wordt het waarschijnlijk iets kouder. Dat is de verwachting. En daar was ik een beetje bang voor. Maar ja, bij nader inzien denk ik dat het juist wel goed uitkomt. Deze week ben ik bezig geweest met de grote uitdaging voor de hele rit. En dat is eigenlijk de technische uitdaging, de energievoorziening van het wieltje. Dat ding rijdt op elektriciteit en kan ruim 20 kilometer rijden. En daarna moet ik hem opladen. En ik kan het ofwel doen met de gebruikelijke oplader die bij het apparaat geleverd wordt, met een gewone netstekker. Maar ja, onderweg heb ik niet overal dat beschikbaar. Ik kan misschien hier en daar bij een restaurant wel terecht, maar ik kan ook niet echt omrijden. Want 20 kilometer en dan nog ook maar rijden, dat is ook niet echt anders. Ik ben bezig geweest met een mobiele oplader. Ik heb hier had ik al een accupak met 16 cellen. Die ga ik nog uitbreiden met dit doosje. Ik heb nog een extra set gekocht met 32 nog extra. Dus het worden 48. Kijk, deze die moeten er aangesloten worden allemaal op dit laadcircuit. Om de mobiele batterij moet ook opgeladen worden. Daar komt dan ook nog aan vast deze module om de gelijkspanning van die batterij omhoog te brengen naar de laadspanning voor het wieltje. En als laatste, een beetje grappig, maar een oude solar oplader van de Lidl die het niet meer goed doet, maar daar kan ik de batterijindicator van gebruiken. De bedoeling is dat het dan werkt, maar ja, eigenlijk had ik het al eerder in elkaar willen zetten. De reden dat ik het steeds uitstel is omdat ik een beetje bang ben met het solderen. Lithiumcel batterijen die zijn nogal gevoelig voor warmte. En er is kans dat ze exploderen. Dus ik moet het heel voorzichtig doen. Maar dat vind ik een beetje eng. Dus daarom heb ik het nog steeds uitgesteld. Het hele ding weegt ruim 2 kilo. Dus ik ben ook maar op zoek gegaan naar een rugtas. En ik heb dit gekocht met ook een goede heupondersteuning. Of beter gezegd een ondersteuning. Deze die drukt het gewicht niet alleen op de armen, maar ook op de heup. En ik hoop daarmee dat het gewicht voldoende wordt verspreid, zodat ik dan toch die zware accu, dat niet een probleem is, dat ik die zware accu bij me heb. Maar goed, dat moeten we gaan uittesten.